In een heel ver land woonde eens een koning met zijn dochter. De prinses was jong en erg mooi. Elke dag ging ze naar de prachtige paleistuin. Daar dacht ze over allerlei dingen na. Ze had een gouden bal van de koning gekregen en daarmee kon ze heel veel kunstjes. Ze gooide de bal omhoog, ving hem op en liet hem op haar hand draaien. Ook kon ze met de bal in haar handen prachtig dansen. Maar toen ze onder het lopen de bal omhoog gooide en even niet goed oplette, stuiterde hij op de grond en rolde in de vijver. Met een plons zakte hij naar de bodem. Bedroefd staarde ze in de vijver. Ze wist niet wat ze moest doen. Plotseling zag ze een kikker. Ze liep naar hem toe. Prinses, waarom kijk je zo verdrietig? Mijn bal is in het water gevallen. Kun jij mij helpen? Dat kan ik. Maar dan wil ik wel van je bord eten en ook op je kussen slapen. Het is goed, beste kikker. De kikker dook naar de bodem van de vijver en kwam met de gouden bal naar boven. Hij gooide hem naar de prinses en zij pakte hem op. Meteen liep ze naar het paleis en vergat wat ze de kikker had beloofd. Toen de prinses het paleis binnenkwam, was het avondeten opgediend. Op haar bord stond een heerlijke taart. Ze ging zitten. Toen ze de eerste hap wilde nemen, verscheen de kikker. Ben je mij vergeten? Ik mocht toch van je bordje mee eten? Heb je de kikker eten beloofd? Ja, papa. Dan moet je die belofte nakomen. Ja, papa. Nadat de kikker de heerlijke taart had opgegeten, liep de prinses boos naar haar slaapkamer. De kikker volgde haar en trok aan haar jurk. Wacht even, prinses. Ik mocht toch op je kussen slapen? Dat heb ik gezegd, maar ik heb er spijt van. Je moet altijd doen wat je beloofd hebt. Ja, papa. En zo liep de kikker mee naar de slaapkamer van de prinses. Ga jij maar op de bank, want ik wil je niet in bed. Dat was niet afgesproken.
De prinses ging in haar bed liggen en de kikker keek erg bedroefd. Mag ik toch bij je komen liggen? Anders vertel ik het de koning. Nou vooruit dan, zeurdoos, maar raak me niet aan. De kikker sprong op het bed. Nu wil ik een kusje. Dat zou je wel willen. Als ik geen kusje krijg, ga ik huilen. Dat kan me niet schelen. Toe, één kusje. Oké, en dan ophouden met zeuren. De prinses sloot haar ogen en gaf de kikker een kus. Toen ze haar ogen weer opende, was daar een knappe prins. Ze moest ervan blozen. Een heks heeft mij in een kikker betoverd. Alleen door de zoen van een prinses kon die betovering worden verbroken. Daarvoor ben ik je erg dankbaar. Wil je met mij trouwen? Ja, ontzettend graag, lieve prins. Een dag later trouwden de prins en de prinses. Ze vertrokken naar het kasteel van de prins. Samen leefden ze nog lang en gelukkig.